Skiën? Je hebt helemaal gelijk, jongen. Nou ga je gang. Veel succes. Naar rood. Staan ze buiten? Ja. Het is 15 graden. Ja, is lekker. Ja, jij zou vrouwen worden. Als je die kleine Nee, nou, daar ga ik nog een paar mee. als je die kleine hem ook nou op de kast wil krijgen, dan moet Uitgesproken. Bram, Man, zeg het maar. Ja, wat? als je die kleine hem ook op de kast wil krijgen, moet je met hem even sms'jes sturen. Stuur zijn glas maar even. Ziet Zijn glas maar even mee moet nemen. Is niet nodig hoor, we zenden dit straks wel uit. Ja, Pini hè, jongens, hij van Pini. Ja, ja. Van Pini hè. Eentje op eentje. Op eentje jongens, hey. Ja, Jante. Hij kijkt mee. Hij kijkt wel nog mee. Je hebt het huis klaargemaakt. Even een apfelkorreltje voor Peen inschenken. Ja, hij heeft zijn best gedaan weer met het huis, toch? Als hij nou nog voor een beetje snel zorgt hierboven. Ja. Hey. Wordt gezellig hier. Nou, de grijze haal is op. Wie staat hoor, je hoort nu weer. Ja, we hebben een nieuwe hè, Benjamin. Ja, weet je. Misschien wel één.